Is dat wel een meetje of is er een man? Zeg nou zelf, wat vindt ze er nog van? Het is een ventman, dat doet ze zoen. Met vaste loven kijkt er wie een mokkeltje op het geknopen been. Kiko die dat is een vent, ik weet het zeker. Dat is een vent, dat is een ventman, dat doet ze zoen.